Hey, ik heb cadeautjes voor je. Ik had cadeautjes. Ja joh, mooi plaktatus, dat was nog meer. Oh, ja, die is geboren jongens. Die is binnen. Oh, was er een? Wat doen we? Maak je erin of niet? Nee. Die is van Bente, hè? Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Hier is het lekker van Peppa. Oeh ja. Oh, met George Koelen. Ja, ik zet kaartje lekker op, lekker. En ik ga hier mijn gitaar en wat tattoos en kaartjes. Want ik zal zo naar het provinciehuis in Ljouwert. Ik ben vregen terug de Frieske vlogger Eduard. Of ik even deel komen woe, want hij had een livestream daar. Over de Frieske inspreekmarathon. Nou, ik zei dat lekker gewoon eens keer. Ik neem het gitaar mee. En ik ben er ook correct een jaloerke trijkwartier om even met hem te kletsen. En even, misschien even te pingelen. We zeggen wel wat de moane brengt. En van de middag komt Bente hier te boertje met zaken. Dat is echt wel gezellig. We hier nog een cadeautje voor Bente ruilen, want het vorige cadeau hier is al. We gaan hem omruilen Tadisse, die hier ze nog net. En zaken hier van Beppe Chits een nieuwsgierig aai kregen. En hij komt al een beetje uit, jongens, zeg het. Van wie is het een baby, Tino? Dus dat zal zaken ik wel leuk vinden. Voor de rest op de planning, Juwet. Nou ja, van de middag wat leuks van mij Bente zaken. En nou dus eerst op naar het provinciehuis in Ljouwert. Ik ben heel nieuwsgierig. Ik let het wel op me aankomen. Een vlogger gaat altijd goed komen. Dus ik heb wat vertellen over het Friesk. Dat vind ik altijd heel belangrijk en mooi. En dat ik daar wat in budget kan is altijd leuk. Dus ik zal op naar het provinciehuis. Vergeet net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Nou, ik ben in Ljouwert. Door even, ik moest even een parkeerplakje zoeken, maar ik ga wat van. Smoor er ook hier, hè. Ik zal nou terugrennen naar het provinciehuis. En daar ben ik al. Ik zal naar binnen. Ik had er heel veel zin in. Ik maak hier even wachten en dan word ik aan zijn ophellen. Dus dan beleef het wel. Ah, goeie. Hoi. Het is zo mooi, jongens. Maar zijn shit. Is het schitterend? Zo mooi. Ja, natuurlijk is wel verschillende. Ze zijn al druk dwaande en ik ga je tot de kaas natuurlijk met Anton ons komen. Dus anders is het. 5, 4, 3. Nou, goeie. Ja, goeie dag. Mooi. Hey, Hey. ik heb cadeautjes voor je. Ik had cadeautjes. Ja joh, mooi plaktatus, dat was nog meer. Ja, prachtig. Ik zei mijn gitaar hoor. Ik zou zeggen, ik ben de Frieske vlogger, maar du bent eigenlijk de Frieske vlogster, hè? Ja, we zijn ook compleet hè? Ja, ik ben ook compleet. Ja. Het hele joh. arsenaal van Frieske vloggers en vlachters is nou ook wel. Ik ga wel. Ja, goeie. Ja, ja, vond ik ook nooit echt echt moeten. Nou, nee, leuk zei even. Ja. Leuk is de best. Een leuke kom nog. Zei toch, ik kom hier al vlaggend, kom ik hier. Ja, ik ga hem. Du bent nog wanen? Ik ben live. Oh, zei Ja, nou ja, live. Dit Ik zit komt- naar die kaart. Nee. Hallo. Net even op, maar het is natuurlijk net. Doe wel op. Ja, doe wel op. Doe wel op. Ja, juist. Nou ja, zo weer hebben we het over de takkomst van het Frieske gehoord, hè? Het inspreken. Had je wel inspreken op inspreken.nl? Nou, ik viel me nou natuurlijk een soort verplicht, maar ik hier al een verhaal. Ik had er heel veel zin in nou om het te doen. Ik had het dus nog net hier, maar het maakt me zeker nieuwsgierig en ik denk dat ik zeker doen. Leuk. Ik moet eerlijk zeggen, het is echt best wel leuk. Ik moet eerlijk zeggen, het kan soms echt wel een beetje dreig wezen, want je moet er wat Fries van lezen kennen. Ten eerste al, nou, Fries praten kennen is echt wel redelijk handig om dat te doen. Fries lezen had soms meestal natuurlijk ietsje meer moeite, maar misschien leer je het dan echt wel weer beter. En ik wil eerlijk zeggen, er zijn soms ook hele mooie siswiezen in het Fries. Dan mag ik het helaas net opskunnen, maar er was een uitspraak die moest dan voorlezen van ik koe het broeken als een moes in de broek, zei hij. Dus ik denk van nou, dat is van ik kom net, hè, maar ik denk van nou. Dat kijk net, nee. En ik iets met protters, maar die ben ik inmiddels al even vergeten. Maar dat zijn een hele leuke ding, die steekt nog wel broekenkerst als inspiratie voor nou, de gitaar bij die. Ja, van Veskes of zo. Ja, vest, ja. Ja? Ja, dat is altijd leuk om. Ja, net gek. Ja, toen bist inmiddels van mij al wel haast en bestaat nog wel niet denk ik al haast of misschien wel. 2 jaar, ja, al meer dan 2 jaar ben ik Ja. naar Dwanen inderdaad. En ja, ik ben toch echt een familievlog, dus ons gezin speelt sinds maar de basisrol. En het Fries, want wij zijn al hier Fries. En daarna is het inderdaad de muziek, we hebben een theatertuin. En ja, we doen heel veel uitjes in en om Friesland, om Sint-Litten, wat er al even moois is. En een beetje op die wijze de jeugd maar in kunde komen te litten, maar het Fries en uw Fries kolom.
Dat is uw streven een beetje, ja. Nou, leuk. En inderdaad was de 6 langs de basisschool. Ik ging langs zo'n 50 basisschool om zoen en wolwijzen te promoten, maar ook het Fries te promoten op die school. Dus dat is wel heel leuk. En wat zijn dan de reacties op die squal? Want dat is natuurlijk wel heel. Ik had heel vloggers vaak, nou ja, dat ben hip meestal misschien vaak in het Nederlands ik op praten en dan een Frieske vlogster. Ja, nou, dat vreeg ik. Ik wil heel vaak een keer binnenkom. Ben er wel eens wat bandit aan de Hollands praten. Die zegt van, dat versta ik niet. Dan zeg ik altijd van, hey, als dat echt net verstiert, loop mij aan de mouw en dan vertaal ik het. Maar het is nog nooit wat. Dus in principe, als je het op een bepaalde manier oerbrengt, dan komt het er wel binnen. Dus ik ga er nooit iets vertalen, maar naar het Hollands. En ik doe gewoon mijn les, zeg ik dan, in het Fries. En ik merk dat het ben het dan echt wel heel hip en leuk beginnen te vinden. En dat is echt het streven. Nee, dat is ik denk als gewoon, hè, dat ik zei als ik bij de Friese vlogger denk, dat is gewoon de beste, maar gewoon als. Mag ik het zeggen? Het is net echt iets activistisch van, oh je mag de Fries praten. Nee, juist. We maken het ook net grutter, maar het is dat ik ben gewoon mezelf en dat straal ik uit. En ik hoop dat ik dat dan overbrengen kan op de band van hey, hoe leuk en hoe mooi het dan is. Dat. In uw schoen zat op een paard, Rinnie en mij is mij. Rinnie en mij is mij. Rinnie en mij is mij. Rennie en mij is mij. Ja, dat is het. Ja, juist. Leuk hè? Leuk hè? Nou, ik denk dat het wel heel wichtig is dat meer dingen in het Fries komen. Het is nou altijd een taal van leuk van de bier. Oh, wat leuk, doe praat Fries. Ja, nee, het is mijn memmetaal. Het is net even iets van leuk de bier. Nee, het is de taal van mijn het. Dus eens zou het heel gewoon wezen, want wij hadden het er hier nou over, maar eens zou het heel gewoon wezen dat alles wat nou in het Engels en in het Nederlands er al is, dat ook in het Fries is. Dus ik vind het heel wichtig dat we hier maar aan de slag zijn en dat het normaliseren wordt. Ja, zeker. Broek het gewoon. En inderdaad, in WhatsApp. Ik bedoel, ook al is het fonetisch, maakt het niks uit, maar broek het. Het is zo mooi. En als je ook bang bent om het te broeken, dan kiest het steeds minder broeken en dan appt het steeds meer voort. En dat is zonde, want het is een schitterende taal. En het houdt dus echt bielkoor als cultuur en Fries kan meestal onderen. Maar mijn jongetje van zoon, die kan al vlekkeloos Fries lezen, omdat ik dat gewoon van het begin al mij hem dien ha. Op school wordt dat in principe net dien. Vind ik een miste kans. Ja, vind ik heel jammer. Er wordt net Frieske... Sowieso net mij de band lezen. Net dat er wordt wel eens een Fries boek van lezen. Ja. Maar de band die leren het Nederlands lezen, maar net het Fries. Dat vind ik zonde. Ja. Trouwens, Jitsel in Kwartnek aan de slag als actrice. In het Fries vanzelfs. Oh, nou... Klopt. Vertel, actrice, wat dan? Ja joh, nou ik ben Friese actrice? Ja, ik heb wel prutten theater en toneeldingen, maar dit is wat nice. Dit is in een film en dat is een kwarte film, bennenfilm. En het gaat over Bart Labouse. Ik weet net als die boeken van vroeger nog kist. Bart Labouse die... Bart Labouse? Nee? Bart Labouse is een mansje die belebbert van alles, die ziet het altijd van al je dingen en die stopt er ook in zijn boeze, dus Bart Labouse. En ik zal dus een rol vertolken, eigenlijk speel ik mezelf. Het was wel geinig, in die film. Dat is echt recht op de hand, dan neem ik. Ja, klopt. Ja, maar ik had het verhaal dus al lezen, het script, maar het is echt wel heel leuk van Verwoeksen. Het gaat echt wel leuke dingen van Verwoeksen. Het is ook met een kwart film. En ik zal het jaren, maar mijn tante is er in mei dan. Dat is wel heel nieuwsgierig. Leuk zo. Ja, ze doen net inspreken bij de Nee joh. Hoe kan dat nou dan? Hoe kan dat nou dan, ja. Als het mist? Nou, ik had het voorbij komen zo en ik zoek het, ik bedien haar. Maar ja, dan wist het zelf. Ben, dokter. Het is gewoon bij Bleun, ik kan heel eerlijk hier wezen. Maar zoals ik zei, ik krijg nog wat praten. Ik denk van, ik moet toch echt even voor zitten gaan. Het is hartstikke, eigenlijk best wel leuk om te doen. Het is ook vrij simpel, zou ik zeggen. Dus het slaat op nee, het is net regen om te doen. Nee, wat we meer zijn, dus even bij een dokter. Op zich is het in principe 4 centjes per keer. Ja. Dus het is echt, een minuut doen, maar dan kan je zeggen dat 4 minuten. Dat is het mooie ervan. Oké. Het mooie, het nieuwsgierige ervan is echt dat het juist de volle mogelijk dialect nederig ben in het Fries. Want ja, kerst voor neiging dat voor elke Fries is. Elke Fries praat misschien wel een beetje oors Fries. Ja. Dus die spraaktechnologie met ook een beetje het idee van er is blijkbaar insight, Riappels is dan een van die voorbeelden natuurlijk. Er zijn van wel 30 uitspraken voor Riappels, Jerpels. Ik zei Riappels. Zeg je Riappels? Ja, dat schreef ik nou. Riappels, Eerdappels, wat houden we nog meer? Ierpels? Waar biedt meer ergens? Ierpels. Ierpels? Ierpels toch, ja. Ja, Jerpels. Maar in elk geval, dat maakt zo'n spraakcomputer er ook een beetje begrepen als je zei van... Wat bedoelen ze nou? Ja, daarom. Dus het is echt heel wichtig dat heel veel verschillende mensen met verschillende dialecten gewoon inspreken. Dat we daar net, bijvoorbeeld dat ik alleen nog gewoon inspreken ben, dat we daar alleen nog niet meer versteert. Nee. Dat zou wel heel sneu werden. Ja, nee, ik zal zeker maar aan de slag. Ik zal van de week er even te informatie, zeker. Zo, dan terug dit gewoon op staan. Ja. Nou, hier is dit al een heel mooi centje. In het justere mois zouden schreeuwen brieven om elke nien dat ze leuk op weer. Ja,
inderdaad. En dan hoest Lin, nou ja, in feite is dus. Oh, dan hier we weer in hoorn, hè? hier, ja. Ja, verdikken. Mr. Koos. En even zien, als dat denkt van, ja, dit vind ik wel een hele moeilijke zin, dan doen ze gewoon op oer slaan. Dan kun je ze heel makkelijk in. Dus dan kist als het eens van, hey, dit slaagt het maar net. Dan kist je hem, oh wat. En dan kun je de nijhark, je hakken goed insprutsen. Ja, kist je hem eventueel lekker op een nijden, hoor. Ja, dan kun je gewoon... Stel van, hey, nou dit is net goed, die en ik ga een flaten kan maken. Staat toe even zien. De dik is afslepen. Nog zo. Ja. En dan kan ik een nijharkje. Net ik kan op stilstaan, denk ik. Dan goed, dat is wel goed weer. En zoals dan denk Ik ik denk van, hey, nou, dit is het net. zo, hier was zijn but, maar ze wilde hier nog Lang net kwijt. Nou, we miskijken wel zo misschien. Ik ga wel een but, maar niet. Maar goed, zo kun je dus gewoon opnemen en het gaat eigenlijk voor 4. En als er 4 wiensprutsen haast, dan kun je eentje in je. Ja. En dan zou het nog wel een hoorn in die ik nog wel controleer. Dus dit wild, wie hakken nog? Nou, we hebben nog. Jij is het wel, denk ik. Ja, ik vind het zeker wel een slag heel leuk. En het werkt is inderdaad makkelijk. Ja, Ja, het te lukt. gek. Ja. En dan kijk op telefoon, hoe alles wat een beetje een microfoon had, maar ik kan het wel Super. inspreken. Dus dat... Top. Nou, zeker, dat gaat die heel slag gaat in. die slag in. En het leuke is dan, wat ik meestal niet, maar het alweer, die kent alweer nijharkje, want die mag eigenlijk wat ware verifiëren. Je spreekt in en hoort niet verifieerd te worden, dus dan komen we die stem vervolgens ook ergens voorbij. Ja, nou, leuk joh. Voorbij, ja zeker. Ja, zes maar, hè? Ja, ga door. Ja, dat boot inderdaad. Nou, hey, hartstikke leuk. Ja, dat, hey. dat is de winst. Super. Succes Ja. met die vlog. Geef het aan. Dus Ik ben dat ook zullen we ook nog een keer weer om omzien. Oh, zo'n 3 weken komt hij online. Dus Ja. ja, hartstikke leuk. En ik ga iedereen Ik wil ontsporen. eerlijk zeggen, heel veel, ik ben zelf ontvloggen, maar eigenlijk net iets alle dagen. Doe best voor me, gewoon echt haast alle dagen. Best echt alle dagen? Ik upload 4 dagen in de week online. En op Sneus komt er een vlog op Omroep Friesland, Televisie Friesland. Dus echt 4 dagen in de week ben ik aan het vloggen. Hoe Ja. was dat vol succes? Ik heb altijd respect voor meestal en zo knal of weet ik wat voor Ja. vloggers tegen alle dagen. Nou, het is wel intensief, maar zoals ik zei, ik doe heel soort leuke dingen daar terug juist. Dus ja, ik ga nog wel even terug. Ik ga over een week krijg de 400ste vlag gewoon. Dus ja, we zetten nog even terug. Nou, hoe lang is dat er al? Ja, is het al een eind? Nou, we besturen dat per periode. snap. Ja, ik ben het alleen, ik doe het maar mijn man en mijn band. Zolang het die het echt leuk vinden, ga ik terug. Maar er een van hun zei van, hey Harry Jasses, nou, misschien stap je dan wel. Dus wel vaak een camera bij. Juist, ja. Ja, maar ik net altijd. Hè. Dat denken mensen, maar dat wist toch zelf ook wel. De films die 24 horen. Hè. Dus dat is net zo. Dus, Ik heb wel eens gelezen door mensen die dat dienen, die worden helemaal gek. Maar ja, dat goed, snap ik. dat Nee, is, dat is het net. Dus, ja. Nee, dat hartstikke leuk. Ja. Nou, hey, dankjewel. Succes nog Doe ik even. hier dank. Ja, En nou ja. om het horen keer. Nou, jongens, dat zit er alweer op. Ik zit weer naar mijn auto daar. Wat ontzettend nieuwsgierig. En ik zei, ik ging zeker die inspreekmarathon doen. En het is wel heel mooi dat dat in etappesdrank is. Dat wist ik dus net. Ik dacht, er moest echt uren van zitten of een uur of zo wat. Want ik is dus echt per 4 centjes aan. Dus dat maakt het wel een stuk makkelijker om ermee te starten en om het te doen. Dus ging ik zeker doen en ik liet je wel even zien hoe dat gaat met kwatten. Dus via het abonneren en te liken. Ik neem je mee. Ik zal ook naar Hoers. Zaken die wordt het aan ze met Bente. En nou, dat wordt vast wel een heel leuk genieten. Hey, want nou jongens, en Bente en Zaken ben echt dus. Maar eens even zien, de dino komt er al een beetje uit, zie je dat? Je mag hem er wel uitpakken, ja, probeer je maar. Mouwen omheen. Zal ik een handdoekje pakken? Oh, Je zit vol, je zit vol met water. oh, brekst al dat aaien. Ja, Helemaal kapot. ja, brekst hem gewoon heel dag. Dat is denk ik Dit handig. water al. Het ben gewoon... Wat is dit eigenlijk? Stukjes, maar Goed zo. Oh, lijkt het wel een soort voetbalstukjes, is dat? Zo'n size. Ja. Aan de overkant is het meer zwart dan is. Maar ik viel het. Hoe viel dat? Oh, echt als aai. Echt als een aai viel het. Ja. Wordt het er dan net uit? Kun je hem dan net pakken? Nee, ja, hiervoor. Het is echt delayed, dit ding. Ja? Oh, ja! Die is geboren, jongens! Die is bijna... Oh, ik zit een handdoekje pakken. Er zit wel iets scherps aan. Oeh. Je zet erin. Helemaal goed, wat je dan? Oh, misschien moet dat er nog wel een beetje afwekje of zo? Ja, misschien was het er aanscoren of zo. Ja, Dan zit het in wij al vast. daar had er vast zitten, denk ik. Nou, maar zet hem hier maar even. Stut had die vast zitten, denk ik. Zaken erin roeien. Oh. Helemaal slijmerig. Heet dat als een woordje? Hallo. Die hond is helemaal slijmerig. Ja, dat is wel wat slijmerig. Bent toch wel een handdoekje, ze dan doen. Nou, top. Een baby dino. Zo, Bente. En dit is wie nog van deer. Dit wie hem, hè?
Ik heb haar zo uitpakken. Ik heb hem alleen bezien. Ilde won de hele week al uitpakken. Die vond hem zo mooi. Maar ik zei, Master, wacht tot band hier is. Dus wie kan hem alleen uitpakken en Ilde aan alleen bezien. Ja. Waarom ik wat drinken en een koekje? Ja, Ik zullen we- heb er van deze, dus het is eigenlijk heel moeilijk van welke soort. Ja, en dan krijgt hij een kort, die krijgt al hier rust. Maar ik voel hem dus wel mooi. Die ik al kreeg van mijn jetje, die wil ik eerder al. En daarna vond ik een oren nog. Ja, die is zaak uitzacht, hè? Maar dit is ook wel heel mooi. Oh! Hij voert op mij. Oh, dat is wel heel lienig is hij. Oh, heel lienige Barbie. Die voet was er geen los. Ja, maar eerst die voetbal. Dan zit ze in de spagaat. Zo jongens, ze zit in de spagaat. Woehoe! Waarom zou ik dan knap die voet misschien kapot? Zo, ik die ook. Zo, ik ga de voet al los. Ja. Het is er los. Oh, wat leuk. In de voet. Stiekem vind ik het ook wel heel leuk, Ben. Waar de voet zit, weg. Hé, de zuster is cool. Oh, hier is de orenvoet. Zie wat die ook los, denk ik. Oh, nou zit nog wel wat vast. Ga hollen zit nog wat vast. Jongen, dit zit goed in. Pak Bente. Allemaal magisch. Oh, zat ik nog een tasje beet, hé. Oh, shit, tasje. Ik ga haast los. Dit is wel heel... Een tasje. Ja. Oeh, dat doen we. Dat is Baby. Wee. Wat doen we dus? Het is nooit zo'n stuk erin. Er zit nog wat in, hè? Zo haast voelt niet, maar er zit nog wat in. Een bril. En een ketting, denk ik. Maar je zit ook een bril, of niet? Ja, maar die is van Minnie Mouse. Minnie Mouse. Ketting en een jernbox. Wauw, de zonnebril wordt wel makkie. En dit, wat is dit? Wow, vet. Ik heb hem net goed op. Oh, cool. Moet je? Ze zit er nog in. Dit ben je het van me echt al, ja. Ja. Nou ben ik echt compleet. Oh, hij is wel echt super mooi. Ja. Wauw. Mooie jas aan, een mooi hier. Ik pap dit altijd. Oh, zet ik nog een elastiekje om mijn nek op. En dit is de ketting. Ik wil ook zo'n broek. Maar deze past denk ik net een binnen. Ik denk dat dit net een ketting is. Kroontje dacht je toch? Ik heb misschien ook wel eens kroontje weer. Ken je dat? Dat is het. Oh, dat is wel leuk bedacht, Dat zeg. is een kroontje. Nou is het een koningin, hè. Wauw. Ik heb een beetje Beyoncé, maar dan maar roze hier. Mooi, Bente. Nou, alsjeblieft, leven. Ik zal even drinken van pakken. Is dit een flight? Volgens mij wel. Oh, een flatje, ja. Misschien is het wel scheidsrechter. Als de adem. Ja, badjuf, hè. Als de adem Als je weg- behalve haar klein. Ja. Het is wel mooi hier om mijn vlag niet te maken. Heel mooi lang. En het is de Vast. mini Zit er nog vlechtjes. Vind je het leuk op school, jongens? Ja. Mooi, Bente. Een hele stut. Cool. Het zit echt heel mooi hier. Wauw. Cool. Ik ben te Bente had ik heel mooi hier, ja. Maar deze had ik wel heel cool hier. Ja. Roze. Ja, heel duur. Tritsje hier. Dat zie je. Roze tritsje hier. had ik. Kan je zitten, denk ik wel. Ja, zo. Oh. Ik ga wel een bankstel. Oh, daar is misschien wel de grootste. Een beetje te... Zo zit al. Nou, het past. Of op Tja, babytje. Tja, wat spisje maat. En dan kan een kledingkast. Dat had ze nog. Even pisje. Ze gaat even op bedje lezen. Eventje, maar het is je hebben. Nou ja, dat is weer piano. Oh, Ga ik nog een lamp. zit daar. En dan staat er een bankje en de rest. Ja. En dan zijn Krijg wel. Ja, en dan en dan Tja, en dan hinder. de batterijen en dan babybedje. Waar een mensje. Fietszaak, hè? Denk je dat? Ja. Een mensje. Oh, iedereen lijkt slim. Is het waar? Iedereen lijkt slim. Oh. Ik denk dat Ildo dit eigenlijk wel heel leuk vindt. Hey, die lijkt nog wat te sliepen, maar die vindt het denk ik echt wel heel leuk. Hier, mijn bordje. Kun je daar mooi met je mij dan? Of zullen ze dan alles vernielen? Wat denk je?
Dat ze sa. Dat is altijd een slaat ze gewoon een ding. Ja, dat hoop ik net. Misschien vindt het ook wel zo leuk dat ze er voor mijn kwartje worden. Dan ken het wel, hè. Wow, dat is wel linig. Wow, zak. Maaike. Wow, nou, dat slaat me net meer. Oh, daar is hij daar op fietsje. Oh. Hij moest fietsen van de fysio. Dat rekt netjes. Ja, je pakt die kerstjes maar een takketjes, maar je maar wel even een hut bouwen, dat mij wel. Oh, was erin? Wat doen we? Maai je erin of net? Ja. Of zit ik een boet stil? Het rijdt ook een beetje. Ja. Anna, vooruit. Anna. Hallo. Stik. Ja, ben stikken van het fietsen, ja. van het Lietse IJs. Koffie. Hey, je komt maar lekker naar boven, dat mij wel. Zo kan je hem hut wel even. Ze zullen een hut bouwen. Wie doet koffie. En Ildo is echt van bed. Wie de pop eindelijk uit de verpakking? Wat vies ervan? Mooi. Ja, hè? Wat, Een bril op. ze had een bril op. En wat had ze in het hier? Een stut. Slik. Een strik. Wat een mooie Barbiepop, hè? Waar is lampje zo aan? Klompjes. Skontjes. Bent het hakskoen? Ja. Hakskoen. Roze hakskoen. Nee. Oh. Hier is van Bente, hè? Doe maar eens even share en even mijn badje, maar hier is van Bente. Die neemt hem maar gewoon bij de hoes. Nou, die meidje wel even. Dus ik zelf vast dat ik een klein meidje. En zaken zien voetbalklein vast op ziekje, want die gaat aan zijn training. En dan zit deze daar aan snel weer op. Van de morgen ben ik naar het provinciehuis West in Ljouwert. Daar mocht ik me even wat rekken. De Frieske vlogger even sparren over het Fries. Heel leuk om te doen. En van een beetje wie bent hier te watchen, mijn zaken en mijn Ildo. Hartstikke gezellig. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenkom heen en via het net de chillen te downloaden voor op die tablet als telefoon. Op mijn chatvlog.